master al jaar, van jou, maar ook van jouw gezin? Ja, de belangrijkste verhoring is verhuizen. En uw gezin dat verhuist mij de simmers is, maar ik zal vanaf 1 maart ben ik hier, dus van Joert ben ik hier aan de slag en wij een keer. En ik krijg een orenbaan, een hele orenbaan. Burgemeester is een wichtige functie. Hij mij best troch het dwarp rinnen, maar de noos omheeg. Ik hou net van de noos omheeg. Doe maar gewoon. Ik doe mijn werk graag. En ik ren graag door het dwarp. Net alleen de burger, maar alle dwarpen in deze gemeente. We hebben een zandje. Ik maak graag jaren hoe het er gaat. Ik zit nou in mijn kamer hier, maar het laatst ben ik zo min mogelijk in deze kamer. Omdat ik in contact staan wil met uw menschap. Dat gaat me best goed af. Vind ik het leukste in mijn werk. En dan is de noos naar beneden in Friesland, in het Tjerksdeel, verstandiger dan met een noos omhoog. Jo zegt je kan best wel goed met mensen. Ja. Maar is dat eigen perceptie of krijg je dat ik wel waarom van mensen? Ik krijg dat ik wel waarom. Ik krijg te jaren dat ik leeg drompelig ben. En dat mensen met je praten willen, dan is een afspraak samen maken of ik kom met mensen del. Dus ik krijg het wel waarom. Ja, maar dat vind je zit ik wel een van mijn mooiste aspecten in het vak. Mensen treffen, ontmoeten, Ja. mijn lief en mijn leed. Dat vind ik wel heel mooi. Ja, want dat is eigenlijk de voornaamste functie ik wel een beetje van de burgemeester, net. Ja, Dus verbinden. Je ja. ziet het zo mooi, dat is natuurlijk heel technisch wut, maar Ja. mensen bij elkaar brengen. Soms Ja. iets regelen, soms Ja. ook een beetje aanharen of remje. Ja. Ja, dat zit er wel bij. Waar ben we eens hier? Wij zijn in het Wetter-Willenpark. Ja, Dat park is gerealiseerd nadat de centrale afvallever is. Dit weer een plak waar heel veel materiaal is. Van de bouw en zo het hinnen. En de gemeente had zijn dat mij. Maar dan willen wij willen wij hier een park gerealiseerd hebben. En dat heel wordt en goed slagen. ja, het is nog een beetje koud, maar het ziet er wel heel mooi uit, zelfs in de winter. Zij hier burgemeester van die Tjerksdeel liep het mij meer dan genoeg. Nou, dat liep mij net meer dan genoeg, want ik had je het poer best naar mijn zin. En ik ben al lang naar klaar met mijn opdracht die je leidt, dus ik zou graag nog een skofje beloven willen. Een burgemeester moet eens partijlees wezen. Ik begreep deze stelling. Want je wil eigenlijk dat iedereen geen kleur had. Dat iedereen van Elsenien is. De burgemeester van Elsenien is. Maar mijn ondervinding naar zijn burgemeester is dat mijn partijkleur er eens net dat doet. Ik heb er soms misschien zelfs wel last van. Aan de andere kant, ik kom wel uit een politiek systeem. Hè? De gemeente hier, de politiek is politiek. En je moet daar wel wat ondervinding mee hebben om te begrijpen wat er gebeurt in de politiek. Dus in die zin, partijlees hoeft mij net, maar het is geen heilig moeten om het samen te zeggen. Ik ben inmiddels bijna 6 jaar raadslid onder hem. Ik had de oren aan de 6 jaar jongen dat we een hele goede burgervader hebben. We hebben vanaf het begin, en nou ik wil heel goed erop letten van goh, zodat ik nog wat partijpolitiek ga of net. Nou, ik weet oprecht en ik wil oprecht te zeggen, hij is wars van partijpolitiek. We hebben gewoon een echte vastzitter, als er van de RIE vastzitter is er vastzitter van de RIE. Als er de vastzitter is van het college, is er voor het college. Hij is rolvast en hij doet net op partijpolitiek, want bij een soort onderwerpen hebben we wel stocht, zouden wat partijpolitiek erheen schijnen. Nou, net. Elke keer verrast u daar wij mij. Hij staat er echt helemaal boven. Dus deze burgemeester is kleurloos qua partijpolitiek.
zaak, maar het sterkste deel docht al genoeg. Dit is, wat mij betreft, een goede stelling. Ik weet dat je politiek een protte verdiverdaagsjoer bestiet, maar de spreidingswet is in principe een spreidingswet net nodig wezen. Maar ik zag dat een aantal gemeenten net levert in de zin van ruimte voor asielzoekers, vreemdelingen en zo wat hinnen. En daarom is een wet wel noodzakelijk. Ik heb me daar ook in het meer akkoord uiteren. Ik vind dat het mat. Wij willen het eigenlijk net nodig wezen mat. En ik denk dat wij het sterkste deel, mij en AZC, mijn grote opvang van Oekraïners en we Renaliek, mijn statushouders opvangen, dat wij echt meer dan genoeg doen. En ik vind het ook goed, want wij willen van mensen die help nodig hebben, daar maar wat voor mensen. We staan hier op het landgoed te Klinzen, een prachtlocatie. De locatie werd zo'n november van 2022 de opvang is van ongeveer 40 Oekraïnse vluchtelingen. Nou, hierachter binnen een paar van onze Oekraïense gasten, die binnen hier onder het werk. Zij zijn bezig met een renovatie van de fontein hier van de Klinzen. Wij vernemen dat de mensen geweldig goed op het gebouw passen willen. En dat ze ons mij helpen willen zuiver om het gebouw en de Klinzen nog mooier te maken. En ik weer 3 jaar aan te kunnen de toekomst in. De eerste kennismaking die wij gewoon hebben met burgemeester Gebben, dat wie in 2018. Toen wie hij relatief kwart onder de slag nog van de gemeente Tietze extra deel. Waar hij toen de Canadezen een week bij ons thuis opvang. Hebben een geweldige week maar horen bij de Tjenstervelde, wie burgemeester Gebben hier en wie ons eerste kennismaking. Wat ik me daarvan herinner ik in, wie dat het een hele mooie bijeenkomst weer en wat ik echt vernemen kon, wie dat een startende burgemeester weer. Inmiddels ben we safvolle hier verder en wat gewoon fantastisch is om te zien hoe burgemeester Gebben als persoon en ik als burgemeester teruggroeid is in zijn functie. Ja, we zitten hier op een van de mooie plakjes in uw gemeente Tietze-Extradiel. We zitten onder Murk, bij het Tegeltjesbrechtje. Het is nu winter, het is koud. En je hoopt dat de tocht der tochten ooit nog een keer komt. Want die gaat hier onder Murk, onder het brechtje terug naar de bonken. Maar bij Sinnendijk kan het ook mooi wezen, want daar zwemt Maarten van der Weijden er soms wel. En toen stier die groot voor mijn meesken. En dit is gewoon een toeristisch plak waar heel veel mensen even aan het brechtje komen te bezien. Ik mag hier graag komen, omdat, nogmaals, het is een mooie plak. Mooie natuur, mooie omjouwing. En ja, het had ook een historische waarde. En hopelijk, maak je nog een keer mee dat je groot voor mensen stiert en het winter is, want dan houdt het op. Als burgemeester hoop je ik een fusie tussen Karspen en het Tietze-deel nog eens mee te maken. Hier vindt de burgemeester net zo vol van. Nou ben jou ook meer op politiek is. Ik vind wel dat we goed zijn, maar te goed voor u als overheid, als lokale overheid, als gemeente organiseren. Want als middelgrote, Lietse gemeente, is het wel kwetsbaar. Dus dat je met elkaar dingen doggen, dat vind ik heel wichtig. Dat je misschien nog meer doggen met elkaar is echt heel belangrijk. Of er per force fusie van nodig is, maar Karspen, dat weet ik niet. Intimidatie in het werk en fysiek tegen lokale bestuurders en ambtenaren docht zich echt in het Tietze-deel voor. Ja, helaas wel. En dat is wel een serieuze zaak. Het gaat steeds makkelijker van mensen om hun te uiterien over hoe het gaat in de gemeenschap in generaal, maar ook hoe de politiek. En dat rekt u als bestuurders, als burgemeester, soms ook raadsleden, rekt u dat. En dat vind ik echt wel heel kwalijk, want ja, wij doggen dit werk met een proto nocht en willen. We doggen dat voor de gemeenschap. En ik zou het wel heel spietig vinden dat we daar toch een aantal mensen net meer in de politiek krijgen die we wel graag in de politiek hebben willen. Ik weet, we stonden al een vergrutleers, dat mag ik, dat mat ik, maar het kan net zo wezen dat je intimideerd wordt.
zie je al jaren. Welkom hier in de brandwachtgezending van Burgen. Ik ben Rijtse Terpstra, cluster over brandweer Friesland en ik wil je graag wat vertellen over de gearworking bij ons burgemeester Jeroen Gebben. Zoals je zeggen, ik sta hier van een van de voertuigen van brandweer Friesland, in dit geval van de Post Burgen. En dan kun je je afvragen, ja, wat had een burgemeester nou van dwaan bij een brandwacht? Ja, in het verleden wie de brandweer, wie de burgemeester, de burgemeester, wie de opperbevelhebber bij brand, zat het destijds in de brandweerwet. Maar een burgemeester is nog steeds verantwoordelijk voor de openbare water en veiligheid in zijn gemeente. En zodoende houden we dus nog steeds als Brandwacht Friesland een hele goede band met onze burgemeesters. En dus ook met burgemeester Jeroen Gebben. Ja, en wat is dan die gearworking van een burgemeester in relatie tot een brandwacht? Ja, dus heel divers. Allereerst toont onze burgemeester een heel grote belangstelling voor onze vrijwilligers. Bijvoorbeeld al een keer een feestje onderhaan of we gaan diploma's uit de rekken of jubilaris uit de huldigen. Dan is onze burgemeester er altijd bij en toont ook echt zijn oprechte belangstelling van u als brandwacht. En richting u als beroepsorganisatie, maar zeker richting onze vrijwilligers, waar we net zonder kennen. En als een keer een slimme calamiteit is, dat kan een brand wezen, dat kan een ongeval wezen, wat de impact ook is, of de maatschappelijke impact is, of sprake van zwaar persoonlijk letsel, is het altijd even een telefoontje richting onze burgemeester dat hij ervan weet en als hij tonteerd had en hij is in de buurt, dan wil er in ons deel komen om even zijn gezicht te laten. Als type naar de burger, maar ook naar u als brandwacht en dus vrijwilligers. Ik zet mijn brandweerpet op. Maar ik zet hem ook voortdurend spreekwoordelijk weer op. Voor burgemeester Jeroen Gebben. Omdat wij als brandwacht in het sterkste deel van zowel de post en Gietserk als burger tegenwies binnen met zijn werkbeneming van de komende cijfers. In de Ronenstad had men weinig notie van wat er op het platteland speelt. Dat kan ik beamen. Ik heb zelf 24 jaar in de Ronenstad omsproken. Ik als bestuurder heb een skofter omstapt. De Ronenstad gebeurt een protodynamiek. Dat verregent ik om aandacht. Maar het kan net zo zijn dat de Ronenstad, zeg maar, de periferie, het platteland verjet. En dat is voor mij dus ook wel reden om me op dat vlak ermee te bemoeien. Dus landelijk ben ik actief in een club, bij de VVD toevallig, die vanuit de burgemeesters bemoeit mij, hoe wordt de Ronenstad, hoe denkt hij nou over het platteland? En daar openeer ik me meer over, want ik vind dat de Ronenstad had het platteland nodig om zaken clear te krijgen. Sterker nog, wij zijn hier en daar zelfs windgebied, als het nou over gas gaat of over opvang van vluchtelingen of zo wat hier en dan leveren wij heel vol. Dat is iets in woord dat wij ook wel wat rond verwachten. En nou, dat punt maatje wij steeds meer vanuit het platteland naar de Ronenstad. Beneming van een burgemeester is net van deze tijd. Dat is haast altijd politiek handjeklap. Hij moet keersen worden trots de inwoners. Ik ben een burgemeester, omdat ik vind dat deze man of vrouw boven de partijen staat. Dat is een grote waarde van het huidige systeem. En het is geen handjeklap, want het vindt gewoon een sollicitatieprocedure plak, waar iedereen om mij doen kan en uiteindelijk wint de beste. Dus in die zin vind ik het systeem wat we nou hebben, ben ik heel wies mee. Als voorzitter van de vertrouwenscommissie had ik het hele proces meemaatje mogen hoe het mij een herbeneming van een burgemeester gaat. Je begint dan met een profielschets. Wat voor profielschets hebben zij in deze burgemeester mij aannam? Wat er van de profielschets te horen kwam? Wat voor portefeuilles hier is burgemeester? Hoe stiert dus gemeente ervan? Daarna hebben we als vertrouwenscommissie alle werkvelden die de burgemeester doet trokken. We gaan met informanten praten. En dat ben gewoon werd er heel nauw mee gewerkt, maar ik misschien wel gewoon die verderop gewerkt. Daarna hebben we bij de commissaris van de Koning geweest om hem daar verslag uit te doen. Daar had u zich goede kritische vragen gesteld. Alles hebben we meegenomen. Daar hebben we een heel verslag van bevindingen van maken als vertrouwenscommissie. Vorige week hebben we gezien dat we onze burgemeester een herbeneming aanbeden hebben. Mocht ik persoonlijk doen als voorzitter van de vertrouwenscommissie. En nu is het opgestuurd naar de commissaris van de Koning en naar de minister. En in februari hadden we de herbeneming. Nou, door deze hele procedure weet ik wat het eerste deel nodig had. Weet ik wat de meerskip nodig had. En ja, een keer een burgemeester klinkt leuk.
Maar wat binnen een soort portefeuille, wat lezen een soort uitdaging in het juiste deel. En dat je daar een muziekje kennen die er echt vol vuur en vlam in staat, maar die ik de goede ambities had, maar ik de goede know-how. Nou, ik ben erachter kwam dat dat wel heel wichtig is. Dus laten we maar gewoon beneden de burgemeester horen en dat is een goede zaak. Ja, zeker ben ik blij dat er nog zij hier blijven mij. Het is een mooie dag waarop mooie woorden zijn waarop terugblikt wordt op de oranje zijs hier. En als je dan ziet wat er opgebouwd is en wat er nog komen mij, dan hebben we daar zeker zin in. Mij zien allen, denk ik. En ja, dus ik ben absoluut blij dat er blijven mij. Nou, burgemeester Gebbe is een echt mensenmens, doe ik wel te sissen. Hij is tagonkelijk. En ja, ik zorg om hem dat hij houdt echt van mensen. En Den Jonken, er is die functie, maar hij natuurlijk tagonkelijk wezen, is het echt een hele een leven man, privé, van zijn vrouw, weet ik uit ondervinding, maar ook als huid van zijn trije baan. En ja, het empathische is van belang voor een burgemeester om empathisch te wezen, wat hij ook is, maar om het echt in de praktijk echt uit te kennen, echt gevoelig te wezen, dat had hij al jaren in hemzelf zitten. Dus ja, ik vind het een mooi mensje. En daarom is het mooi dat hij een tweede termijn krijgt van de gemeente hier van Tietjekstra deel. We binnen hier op de receptie van mijn werkbeneming. Een prachtig mooi feest. Een hele warme, mooie jongen werd in. Mooie woorden zijn binnen trots de commissaris, trots de heer van de Hoefelsplaatsvanger, de riedsvoorzitter. En ik kan zelf ook wat zezen mochten. En ik kan vooral zijn dat ik het hier ongelooflijk naar mijn zin heb. En dat ik mijn werk mij een protte nog willen doen. En dat ik graag nog een tijdje terug in wil in deze mooie gemeente. Stikstof is een papieren probleem, maar als doel is boeren wijze scenario's voor onlis van dieken en voor de wentebouw. Oei, dit vind ik een moeilijke. Want hier staan de discussies eigenlijk een streek lijnrechts in elkaar. Stikstof is een probleem. Daar moeten we wat mee. Dat is ook onderkend terug het kabinet. Maar de manier waarop het kabinet het in eerste instantie van gedachten wie om hiermee om te gaan, ik ben blij dat dat paard verlitten heeft. Ik ben blij met het rapport van Remkes, ik heb het gelezen. Je moet mij ook interpreteren hoe je oplossingen maakt je bedenken kennen over dit vraagstuk. Ik kom zelf een praten bij boeren op het heem. Ik praat met individuele boeren over hoe moet dit oplost worden. Er komen hele leuke creatieve ideeën op tafel. Dus we hebben de boeren nodig. Dat is een belangrijke bedrijfstak voor ons land, ook voor onze regio. En we moeten met elkaar daar een oplossing komen. En ik denk, het beteer met elkaar, goed begrepen werd het jacket. Ik denk dat je een heel eind komen kunnen in de oplossing van het stikstofvraagstuk. En dat ik ruimte bieden, heel voor wentebouw of wegen en bewegenbouw zou het in. Dat de burgemeester wel wies is met zijn boeren. Nou, dat staat als een peel boven water. Hij is ik bij de boeren langs geweest om de zorgen om het erover te halen. Dus dat is hartstikke mooi, dat waarderen wij heel erg. De burgemeester sluit al met de woorden dat er de vertrouwen in gaat dat het wel goed komt. Dat vertrouwen delen wij net. Ja, als je het over boeren gaat, dan ga je het over voedselvoorziening. En dat is zo verschrikkelijk belangrijk en die staat enorm onder druk. Genoeg betaalbaar voedsel voor iedereen. Dat is absoluut net een vanzelfsprekendheid. Ja, en dat besef, dat is er wat u betreft in de gemeente Tietjekstra te min. Nou, en daar gaan wij het al heel vaak over gehad. En daar geven we het zeker nog de komende periode geven we het er over gaan. Die Tietjekstra deal is geen namme. Dat kunnen ja boeten Friesland amper uitspreken. Wat dat? Net één boeten Friesland weet waar dat leidt.
Tjitjeksdeel is zo'n bijzondere naam dat eigenlijk iedereen in Nederland de naam wel kent. Als je praat over Tjitjeksdeel, dan weet eigenlijk iedereen dat het Friesland is. Om dan exact aan te wijzen of dat dan Burgum is of Drachten of Lauwert, daar hebben mensen gewoon moeite mee. Maar Tjitjeksdeel is een gemeente, een naam die je een protégé in het land. Soms zeg maar een glimlach. Je zal toch burgemeester van Tjitjeksdeel zijn, die grap wil volgens maken. Nou, dan zeg ik regel, ja, dat ben ik. En daar gebeurt ik best wel nodig. Dus nee, de naam is denk ik wel heel erg uniek. Ik ben er zuiver een beetje grutskop. Dus in die zin maak ik het graag uitreden dat ik uit Tjitjeksdeel kom. Daar komt u nou maar bij en weet u dat wel? Ja, rond 1400, 1392. Is een hele moeilijke naam. Uiteindelijk komt het deel op een naam van een vrouw, Tiete. En daar uiteindelijk is de Tjitjeksdeel uit ontstaan. Ja. Op squallen wie Gertie iets het braafste jonkje van de klasse. Dat kan ik net zeggen. Ik begon vaak achter in de klasse, maar ik eindig hier vaak geregeld voor in de klasse. En dat wie net omdat ik zo'n brave leerling wie. Ik wie ik net de meest ondogende, maar ik wie net altijd heel braaf. Wat voor een opvoeding had je eigenlijk gewoon? Wat voor jeugd? Ik had een hele fijne jeugd gehad. Ik ben opgegroeid in een gezin met fjouwer ben. Ja. Ik ben de oudste van de fjouwer. En ik ben in Boedenpost opgegroeid. Ja. Dus ik ken het gebied heel goed. Ja, maar wie het liberaal of wie is toch wel vrij streng? Wat? Ik ben in een christelijk gezin opgevoed. Mijn ouders is van CDA-huizen. En later ben ik zelf van politieke kleur verloren. Ja. Ja. Maar ben je nog gelovig of Ja. dan wel Ja, meer? ja. Bij het kerkje hier Ja. bij de PKN, uit de gemeente in Inbo. Komt er hier nog wat tegen jou? Ja, ik Ja? ben het Wat dan? Het hiernamaals, wat het correct is, dat weet ik net. Maar ik ben ervan overtuigd dat er in het hiernamaals iets is. Maar wat het correct is, dat Je had er kan net ik een niet beeld vertellen. van. Nee, daar is geen beeld bij. Dat is dus een trouwalbum. En er staat een foto in, dat is misschien wel even interessant. Dat is een foto van al je vrienden van u, die winnen bij u op de trouwerij. En hebben we een foto maken van het gemeentehuis. En daar staat Jeroen Hek op. Wij waren vroeger altijd heel goede vrienden. En nu toch alle drukte begon natuurlijk wat minder. Maar toen in de studententijd van hun en in toen het begin van de trouwen weer we gauw eens bij elkaar. Nou, wij hebben net meemaken in de studententijd in de klas of zo. Dus alleen nog als vrienden. Ja. Maar hebben we altijd wel joviaal en. Die is heel ambitieus. Ja, heel Dat is ambitieus. sowieso. Ja. Waar kon je dan aan merken? Nou, die zei in die tijd al van ik wil nog als burgemeester worden. Zei je dat? Dat Ja. had het zijn. Maar hoe toevallig kan er nog weten dat er nog burgemeester is, op het plak, werd er deze foto maken gaan. Nou, ik zit op de PABO en in dezelfde klasse zit Jeroen zijn vrouw, Hilda. En wij winnen wel bij elkaar. En zo kwamen we een keer op een jantiek bij een uitvoering, kwamen de man net bij elkaar. En zij is Ja, dat dat ontstaan. Ja. Dus Dat ben leek ik heel bij mooi. elkaar geweest, Ja. ja. En had je nou nog wel contact met hem? Of? Ja, zus ben je nou natuurlijk in Burgkamer te wijnen, dus dan zus elkaar weer wat vaker. Maar druk leven, hè, dus Ja. ja. Had je menig idee wat de mensen vinden van hem? Hoe het er dien had? Luister zij ze hier? Ik denk wel goed. Ja? Ja, ik ga nooit echt verkeerde dingen of zei het. Nee. Nee. Ik denk, ik weet, hij als persoon, wij kennen hem dan van vroeger, maar ja, ik denk dat hij op het gemeentehuis heel noffelijk is. Ja. Dus wel heel menselijk. Die is ontspreekbaar. Ja, hij is, dat ik ja. Dat is belangrijk. Ja. Ja. Want dat vind je mensen in het algemeen dan van belang dan voor een burgemeester. Nou, dat er ontspreekbaar is. Ja. Wat er wat is, dat is echt bij hem een klapje kent. Ja. En dat is de just. Dat is een shot, dat is wel heel belangrijk. Ja. Ik ging gewoon nog op fiets kijken naar het werk. Ja. Ja. Ik kom met fiets hier in het dorp zien. Ja. Stek de hand op de allermeeste mensen, mijn grote hem ik al ja. Had je nog een weesje voor hem? Voor de 6 hier. Ik denk dat er mooi zit terug in Ja. had. Ja? Ja, Ja, die valt u dat het goed. ja. Ik ben bijna misschien een beetje bevooroordeeld, maar ja. Burgemeester is mijn 24 zoon, dus ik ben altijd en overal beschikbaar.
Je bent burgemeester 24 zo'n, dat klopt. Dus 24 uur daags, zo'n dagen in de week. Ik ben net altijd beschikbaar. Dus ik ben wel altijd bereikbaar. Dus ik heb de telefoon altijd bij me. Als er wat is, dan ben ik er. Maar ik ben net altijd beschikbaar. Ik wil eens andere dingen doen. Met het gezin, met de sport, mijn familie. Dus in die zin, ik ben altijd bereikbaar, maar beschikbaar is net altijd het geval. En als dat zou wezen, Matt, ik ben wel eens voort, dan hebben we een hele goede loco. En die neemt dan de zaak soms oer of waar. Dan, ik lees soms wekker van mijn werk. Nee, ik lees eigenlijk nooit wekker van mijn werk. Ik lees eigenlijk nergens nooit wekker van. En het betekent dan dat ik laconiek ben of dat het me net ongiet of zo wat heen. Nee, absoluut niet weer. Ik ben heel erg belutsen bij wat er plak vindt in deze gemeente, bij wat er gebeurt in een meerskip. Maar sliepen ken ik altijd heel goed. Ook omdat ik weet dat je mijlkoor, als er een probleem is, en die ben er best wel, wij komen in een soort problemen rond. Als nou iemand een deel van mijn werk, dan weet ik altijd dat je mijlkoor, of dat nou mijn college is, of mijn de RIE, of mijn meerskip, of mijn ambtenaren hier in de organisatie, weet je dat je daar een oplossing kan kennen. En de hoe praktiseer je soms, dat vind ik wel leuk. Ontslot. Het is mijn ultieme ambitie nog eens burgemeester van een hele grote stad te worden. Het extra deel wie om te oefenen. Maar de verwachting is echt net groot dat jou ondermooi op pensioen hier blijven zitten. Want jou had een soort in jouw mars, jou kennen nog een soort en het zou echt zoen wezen dat er op een gegeven moment een moment komt om weer eens een stap te zetten. Ik weet net, ik heb geen glazen bal. Het extra deel is voor mij net om te oefenen. Het is echt om zijn echi. Het gaat ergens over. Dus ja, waar weet werd ik oor 4 of 10 is in, dat weet ik zelf net. Dus die vraag kan ik op die manier net oors beantwoorden. Ik heb hier best naar mijn zin. En hoe lang ik hier nog ben, dat weet ik net. Dat weet ik niet. Maar ik voel me heel erg belutsen en betrokken bij deze gemeente. Dus ja, je kan nog lang naar mijn zin hier. Nou, ik zet hem uit. Mooi.